De folkloristische doens liek het uit te stjeren. De vergriezing slacht daar. Jonge mensen doen ze wel een soort, maar vielen net onlutsen om te doen met de Scotsploegen. Stichting Kunstwerk had die jaren met de MBO-doensopleiding D-Drive choreografe Minke Elise Brands onlutsen om de traditionele doensen wat hipper te maken. En geschikt van theater. Friesland ook onderzoekt het waarom het net klikt tussen jonge doensers en de Scotsploegen. Kijk, voor mij, ik vind het leuk als jullie hier een mooie dans van maken. En als jullie plezier gaan hebben in die folkloristische dans, wat dat dan ook betekent in deze tijd. Ik bedoel, als ik naar jullie gezichten kijk, dan denk ik, nou, die zijn helemaal niet geïnteresseerd in dans. Überhaupt niet. Als ik jullie dan zie freewheelen, hier gewoon in de studio, denk ik, oh jawel, ze willen wel dansen. Maar ik vraag me echt af, wat willen jullie bereiken? Nou, wij vinden deze dans niet echt energiek. Je kan niet echt de energie erin gooien. Nee, het is folkloristische dans, maar leef je in die tijd. En ga daarmee aan de slag. Ja, maar voor hun was het een feestje. In die tijd. Ik vond het ook een feestje, hoor. Nee. Ja, feestje. Is IJswas een begrafenisdans? Nou, maar ik zie jullie alleen maar giechelen, lachen, rare bekken trekken, zwaaien, sloffen. Echt, jullie lopen soms echt als zoutzakken. Zoutzakken? Nee, dat was saai. Het is echt... Ja, wat is zoutzakken? Ik is zoutzakken. Mag ik heel even? Jullie staan zo meteen op toneel, ik niet. Jullie staan er. Dus jullie moeten hier gewoon weten wat je staat te doen. En je moet hier iets inleggen. Ook al is het nog zo klein wat je erin kwijt kan. Al doe je alleen maar netjes je passen. Maar dan nog ben je, als het goed is, professioneel genoeg om dat te kunnen. Dan is ballroom dancing toch wel wat ruiger, vind ik. Ook als je echt zo'n tango hebt en zo. Je staat toch anders tegen elkaar aan dan met folklore. Zeg ik nou goed? Ja, folklore. Ik zeg ook steeds folklore dansen. Ik kan het gewoon niet uitspreken, ik zeg dat folklore. We hebben bijvoorbeeld geleerd dat je heel groot en ver en met uitstraling zo dansen. En dan bij folklore zie je heel erg dat ze echt met elkaar dansen en een beetje ingetogen en statig en zo. 1, 2, 3. Ik vind het zelf niet echt heel erg dat het aantrekkelijk is om te doen, omdat ja, het is wat onder het niveau dat wij als leerlingen al hebben. Nou, omdat wij best wel op niveau proberen te komen als leerlingen en docenten die ons omhoog proberen te krijgen. En dan krijg je zoiets tussendoor dat je weer een stapje terug moet zetten. We gaan lekker vakantie vieren nu. Ja. Maar jullie waren eigenlijk geselecteerd als paar. Maar jullie hebben andere prioriteiten. Vertel. Nou, we hadden toevallig al een wedstrijd staan, dus helaas kunnen wij niet meedansen, maar we staan in voor reserve. Je bent op een gegeven moment wel een beetje aan de stress. Het wordt gewoon een beetje normaal voor je. Natuurlijk is het wel spannend als je de vloer oploopt, maar ja, je leert er wel mee omgaan. Dansen wordt wel steeds hipper weer. Het wordt ook door tv-programma's zoals So You Think You Can Dance, het wordt wel weer naar voren gehaald. En dat is wel heel erg fijn voor de sport. Want het is totaal niet oudbollig, zoals de meeste jongeren nu denken. Net zoals folkloristisch dansen. Nu vind ik dat zelf ook een beetje oudbollig, maar goed. De ballroomdansen is gewoon wat de geëvolueerde versie van het folkloristisch dansen eigenlijk. Nou, het is vooral voor mij een uitlaatklep van emoties. Omdat je gewoon helemaal je gang kan gaan en je kan alles erin gooien. Als je bijvoorbeeld een hele week van
een beetje verdriet of chagrijnig bent. Dat gevoel kun je dan even helemaal weglaten en dan is het de volgende week weer goed. En dan, en als je heel happy bent geweest, dan kun je dat natuurlijk ook laten zien mooi op de wedstrijd. Dus dat voelt het voor mij in ieder geval. Ja, gisteren al. Nee, maar allebei wat meer vanuit de voeten. Maar de vloer is voor mij vrij, was glad en zwaar. Nou, dat zwaar valt wel mee. Maar het staat echt op mijn nummer 1. Komt nog voor mij voor school altijd. Dat mag ik eigenlijk niet zeggen. Maar goed, voor je gevoel, je hebt altijd een gevoel. En dit is een soort van kindje, familie ook. Dat de wereldkampioenschappen bereiken, dat is wel mijn doel in ieder geval. Dus dan zie ik voor me prof, ballroom dancing en dan in de hoogste klasse. Ja, precies. Echt de wereldtop. Luigi, nu heb je de kans om het gewoon goed te doen. Want ik doe het een stuk rustiger dan dat het eigenlijk het tempo is. Nee, je moet niet meekijken, je moet mee doen. Dat doet hij toch? Ja. Dat bedoel ik toch? Hoezo doet Als je ziet wat hij nu doet, dan denk je, god, die jongen die kan helemaal niet dansen. Nou, laten we met z'n allen We hebben wel een aantal passen geprobeerd erin te brengen. Er zijn ook wel wat dingetjes gebruikt. Alleen wat Minke voornamelijk vond, is dat het te netjes was. En omdat bij het folkloristisch dansen naar choreografie wil ze meer het boerse van vroeger. Dat wil ze meer laten zien. En ze vond het van ons iets te netjes. Naast de vloer is alles goed, maar op de vloer zijn je beste vrienden je vijand, zeg maar. Ja, we hopen toch wel stiekem op de finale. Hoor. We gaan wel voor de finale. Dat is wel het doel in ieder geval voor vandaag. Dat kreeg ze vroeger op het doensvlier. Dan win je hier willen. En dat ga je nou ik. En dan is het dan nou folklore. Maar het is doensje. En doensje maakt het je vrij, maakt het je rond, maakt het je plezierig. En wij zongen erbij. We hebben heel wat inspanningen leveren in het verliezen om... te proberen dit bij een bredere groep onder de aandacht te brengen. Ja, en dan smiet het vaak al net zo volle reacties op. Als belangstellende. Liet steen dat er nog eens een keer wat naar je aanwas komt. En dat is natuurlijk een vraag die ons altijd bezighoudt. Terwijl we weten, zocht maar naar de doenscholen en ik naar de opleiding, dat er een protadoenser wordt. En dan denk ik, met z'n allen, dan missen wij ergens iets. Want hoe krijgen we dan die band die eigen talent hebben en het heel aardig vinden, protten mijn muziek te naar binnen, dat die net dat oppakken wat wij extra mooi vinden. Ik weet dat ik deze 4 dagen heb en dat ik tot een punt moet komen. En ik probeer zo gericht mogelijk door te gaan. En me zo min mogelijk te laten afleiden door alle dingetjes eromheen. En ik vind het heel vervelend als ik ze bij de les moet roepen. En dat doe ik ook niet heel erg veel, maar ik doe het wel. Maar ik ben veel meer gewend om met gelijkgezinden te werken. Mensen die met je meedenken, dan echt schoolklasjes spelen. Hakken, tenen onderdoor, hakken, tenen zoeken nu. 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, armen. 1, 2, molen, wiek, 5, 6, 7 en 8. 1, 2, 3, 4, 5 en 6. Michael heeft heel veel aangereikt. Ja, ik heb heel veel gemaakt. Ja, mijn reproductievermogen is best wel hoog.
Dus ik was altijd degene die zat te schreeuwen wat we moesten doen. Dus als we dan zeg maar iets moesten doornemen, meestal werd ik er dan uitgehaald van, nou, Michael weet het wel. En dan moest ik het dus voordoen. Ja. Voor alle heren, we doen die. 2 keer. En dan kijk. 6, 7, 8 en loop. En loop, ja. Dus eerst naar links. Dit is de slaapmuts, toch? Nu naar hem. Draaien. Ja. Zo. En ik ga daar. Cat, daddy en... En dan links. En die kan ook. Ja. Eerst deed ik Forensic Science. Van het CSI gebeuren in Leeuwarden. En daarna deed ik chemie in Groningen. Dat was allebei niks. En toen ging ik dansen. Forensic Science, dat klinkt heel speciaal. Wat is dat? Dat is heel veel bloedonderzoeken en... Wat? Het staat heel ver van dansen af. Ja. Ik was wel heel redelijk goed in scheikunde op HAVO. Dat vond ik ook wel leuk. Maar het was zo saai. Goed zo. En hij zat al allemaal dingen te doen en zo. Ja. Dus toen dacht ik, ga ik ook een auditie doen. Kijk hoe dat gaat. Het ziet er natuurlijk heel goed uit, hè? Het is dynamisch. Een dansende tweeling, jullie zien er identiek uit. We zijn 2 eieren, toch? Reageer. Wij 2 eieren? Ja. Wij zijn 2 eieren. Ja. Dat zou je niet zeggen. Nee, dat zeggen heel veel mensen. Klopt. Ik geloof het trouwens nog steeds niet. Ik ook niet. Lekker. Ja. Heel veel filmpjes. Heel veel internetfilmpjes. Ja, heel veel choreografie bekijken. Ja. Daaruit kun je zelf denken van, oh ja, zou ik zoiets en zoiets kunnen doen. Dus niet hetzelfde, maar gewoon inspiratie uit dingen die je ziet. Van internet. Ja, of zelf dingen Ja, maken. of zelf. Of gewoon muziek aan doen en dan gewoon bezig. En dan jezelf filmen en dan kun je terugkijken van, oh ja. Of je laat er iemand kijken en die denkt van, oh, dat is vet. Ja, hou dat vast. Ja, wij proberen steeds nieuwe dingen uit. Terwijl je bij folklore heel erg ziet dat ze echt aan de basis vasthouden. Het ligt wel een beetje bij stijldansen, want het is een houding, het is met een partner en dit en dat. Maar het is steeds hetzelfde gebleven. En wat ik doe is, nou wat wij doen eigenlijk, is steeds geëvalueerd, zeg maar. Die folkloregroepen die hebben eigenlijk een gebrek aan verse aanvoer. Ja. Aan jonge mensen. Ja. Kunnen jullie dat voorstellen? Ja, eigenlijk wel. Ja, ik denk het wel. Ik denk dat iedereen wel iets nieuws zoekt en wil uitproberen. Dat je meer neigt naar iets nieuws doen dan iets wat al heel lang vaststaat. Ik denk dat dat wel een reden is om te zeggen van, nou ja, laat maar, weet je wel. Nieuwe stukje, 1, 2, 4, 5, 6, draai terug, 1, hop. Mijn masterplan, dat is dat ik in een gezelschap kom, waarbij ik voorstellingen doe en tour en weet ik het allemaal dat. En dan daarna choreograaf ben van zo'n gezelschap. En dat ik daarna les geef. Dus dat ik al die ervaring van zelf dansen en choreograferen, dat ik dat kan overbrengen aan leerlingen als ik les geef. Die heb je open. Die vergeten heel veel. Snappen jullie wat ik bedoel? Ja, die. En op. Robert heeft hem voorgedaan. Please introduce yourself. Mijn naam is Robert Stroobers. Ik ben 17 jaar oud en kom uit Zevenhuizen, Groningen. Okay. And what are you going to do for us today? Ik ga voor jullie dansen en dan de moderne dans wel te verstaan. Modern dance. Modern Okay. dance. How long have you been dancing? Iets van 2,5 à 3 maanden.
Maanden? Maanden? Zo kort? En wat doe je normaal gesproken dan? Wat is je beroep? Ik ga nog naar school toe. Oh. Daar volg ik tot aan de zomervakantie nog de koksopleiding. Oh, leuk. En na de zomer begin ik aan de dansopleiding. Ja, van de Chateaubriand naar... We zien jou straks dansen door de keuken met een paar pannen in je hand. Oh, leuk. Ja. Ik ben opgegeven door een klasgenootje omdat ik zeg maar uit de klas ging bij de koksopleiding. Dat heb ik hiervoor nog gedaan. En daar ben ik mee gestopt omdat het niet leuk meer was. En toen had de klasgenootje zoiets van, nou ja, jij laat mij hier alleen zitten, ik zal je weer terugpakken. En had je toen niet kunnen zeggen van, nou, het is een misverstand, ik wil nog niet meedoen? Of had je ook een beetje hoop stiekem om toch ergens een beetje ontdekt te worden? Nou, het leek me wel leuk om aan zoiets mee te doen, dus. En wat heeft het je gebracht? Dat ik weet hoe mijn niveau ongeveer is. En dat ik ook te horen heb gekregen van waar ik sowieso aan zou moeten werken. Rushing and racing and running in circles, moving so fast I'm forgetting my purpose. Blur of the traffic is sending me spinning, getting nowhere. My head and my heart are colliding, chaotic pace of the world. I just wish I could stop it. Try to appear like I've got it together. I'm falling apart. Sometimes I feel He's taking class. He gets movement. He understands movement, but I can't be asleep. I'm getting nowhere. Nou, dat is van korte duur. Heel kort. Ja, heel kort. Well, honestly, I mean, what you do, you're proving that 2.5 months, no matter how hard you were working or how much class you were taking, you know, it's just not enough to really learn how to dance. You know, you have no idea what you're doing. Really, you're just kind of moving around. En ik zou, als jou was, zou ik naar een waanzinnige dansschool gaan. En het helemaal gaan uitbreiden en onderzoeken. Gewoon erbij en kijken wat je er straks mee doet. Er zijn er bij jou op school ook wel best veel mensen die al meedoen, hè? Zo'n talentenjacht. Ja. Dat is natuurlijk spannend, maar het is ook wel, nou ja, het is ook wel een beetje gevaarlijk. Vind je niet? Op zich niet, want dan weet je wel dat je nog door moet trainen om het gewenste niveau te bereiken. Dus je wil eigenlijk een beetje je eigen marktwaarde toetsen daarin? Ja, ik wel. Ik weet niet hoe de rest daarover denkt, maar ik vind dat wel fijn om te weten hoe mijn eigen niveau is ten opzichte van de rest en wat ze verwachten. Weet je wat zo komisch is, Robert? Je hebt een heel komisch gezicht. En als je dan die dans bij doet en dan met een enorme blije hoofd, dat matcht niet bij elkaar. Dus je ziet een soort ster van de zwaan met een heel vrolijk gezicht. Wanneer je normaal zegt van, ik ben boos, doe je nu... En iedereen ziet dat je boos bent. Van voor tot helemaal achterin. Doe hem nog eens. Eigenlijk lach je naar mij. Dus word ik niet heel bang van. Waarom ging je in eerste instantie voor zo'n koksopleiding? Ik mocht niet voor dans. Dus toen maar tweede keus, koksopleiding. En waarom mocht dat niet? Ouders? Nou, ja, we hadden een beetje onze twijfels of hij daar zijn brood wel mee zou kunnen verdienen. Onzeker vak. Ja. Dus en toen hadden wij zelf zoiets van, nou, misschien is het verstandig dat je echt een opleiding doet waar je straks echt mee uit de voeten kunt. En dan misschien in navolging daarop toch iets gaan doen wat je wel leuk vindt, maar meer om erbij te doen als het hoofdvak, zeg maar. Je ziet gewoon dat hij beter in zijn vel zit en dat hij met plezier nu naar school gaat. Nou, dan kom ik even bij jou. Kijk, dit, hè? Zo, en er waren een x-aantal die doen dit. Dit is het niet. Zo. Ja? Voor de polka. Voor de polka. Wij hebben les in Kroatië een week. Maar daar is dus de jeugd van 6 tot 12 jaar. Die hebben op scholen donsles. En uit die groep
is er een geselecteerd gezelschap die het vreest nog van... dat ze dan meneer de professor nog oorlogen les krijgen. Die trainen 4,5 uur per week. In folkloredansen, maar net de 2 emmertjes waren. Nee, de volwassen volksdansen ben dat. Als we in Boetland binnen, dan worden we echt weer... Dan staan we daar en de mensen binnen laaiend enthousiast. Daar worden we echt weer waardeerd. Als dan die Zuid-Afrikaanse dansers haast en die Mexicaanse, maar dat temperament en het heel professioneel. Hè? En dan komen wij op met soepengrat en brei. En de mensen gaan uit hun bal. Echt weer. Serieus. Ik hoorde net hoe uit. Ik vond het gewoon geweldig. Echt jonge mensen? Ja. Duizenden. Wij hadden nooit zoveel publiek al in Taiwan. Het is al, je bent jeugdgroepen eigenlijk. Uit Rusland wij. Geselecteerde mensen. Ik was die tussen een dansopleiding en een of andere academie krijgen. Dat ben professionals. Die zijn alle professionals. En dat is maar de Mexicaan krijgen. En wij komen daar als een paar oude amateurs. En wat dus heel belangrijk is, derde, dat is dus mooie klingen. Vieren jullie nou een museumstuk? Nee, absoluut Zo vielen we dat, maar zo willen we weer opzoeken. Ja, soms wel, ja. Wij vielen het zelf net zo, want wij zien het als een hobby. En we hebben dus nog een hobby. En daar zit een stukje Fries eigen in. En dat dragen we uit. Maar een heel soort mensen om ons heen, die zeggen gewoon van, oh, mag het eens zien. Ja, dogen ze wel. Dan een bonte rok. Die had ook nog wel een functie, want deze rok, deze effen rok, mag ook bont zijn hoor, het kan. Die kon ik over mijn hoofd slaan als het regende en ik kwam uit de kerk en wij waren niet met rijtuig. En dan liep ik er toch nog een beetje netjes bij. Vandaar die bonte onderrok. Maar het belangrijkste sieraad van de vrouw in Friesland is haar oorijzer. Dat is een helm eigenlijk zou je kunnen zeggen. Het is maar een hele dunne, hij weegt nog geen ons. En het is ontstaan uit een ijzeren bandje wat de muts vasthield. Dat groeide, dat werd zilver, dat werd goud, dat groeide verder. Tot ongeveer 1900 en toen had hij dit model. Met lang haar dan? Vroeger ging het gewoon, zodra je de huwbare leeftijd had en een oorijzer kreeg, werd je haar afgeknipt. Voor moet je dat is toch wel gewoon een beetje... Ja, vroeger werden ze op je hoofd gemaakt. Ja, dus als wij nu een oorijzer kunnen kopen, gaan wij naar de juwelier met de witte muts en de zwarte muts. En die zetten we eerst op en dan passen we het oorijzer. Want als het niet past, kun je het niet een hele dag op hebben. En ik heb het soms op van 's morgens 6 tot 's avonds 12. Dus het moet wel passen. Wat ik net wel heel erg mooi vond toen jullie aan het dansen waren, was dat jullie echt een paar zijn en met elkaar dansen. Hè? Die slaapmuts. Jullie zijn helemaal niet bezig met eromheen. Nee. Echt alleen maar samen. Het dansen, het folkloredansen, was oorspronkelijk natuurlijk het dansen waarbij je leerde kennen. Wat je nu op dansles hebt, dan leer je mensen kennen. Dat deed je vroeger ook met de kermis. Als er echt feest was, dan kon er gedanst worden en leerde je elkaar kennen. Dus je keek ook naar elkaar. Wat je tegenwoordig in het ballroom ziet met wedstrijden, dan kijkt men niet naar elkaar. Maar in feite gebeurde dat natuurlijk vroeger niet. Want zo leer ik niet mijn man kennen. Als ik hem aankijk wel, dan kan ik contact maken. En dat is dus ook een kenmerk van de folklore, dat je contact hebt met elkaar als je danst. Waar kijk je? Wat had Jan ook weer gezegd? Niet naar de grond kijken. Niet naar de grond. Naar de kaart. En naar je? Partner. Ja. Nou, wacht even. Want, laten we het een keer proberen. Want ik heb het eigenlijk nog nooit gezien dat jullie elkaar
continu proberen aan te kijken. Blijf rustig, ja? Ja, blijf ademen. En kijk. Nou, de hackathon is eigenlijk een dans die de symbolisering is van het voortgaan, het contactmaker hebben en het weer omkomen. Dus vaak waren de dansen vanuit de zeelje van de zee weer omkwamen. En ja, er is altijd een vrouw die dus een traantje moest pikken, want er blijft wel eens in op zee. En ja, dat zie je er ook in. Maar de vreugde van het jaren dansje op het eind is dat de man dus bij die vrouw weer omkwam van zee. Het waren in eerste instantie de elite dansen, want de muzikanten en die gingen naar het hof gingen die dansles aan. En later waren de arbeiders meer dansen. Maar het is eigenlijk een dans die vroeger oorsprong hier onder het hof. Tilburg in theatervoorstellingen vaak juist is dat traditionele dansen beginnen. Zat wij toch en heel wel een dans oernaam wordt toch jongeren, maar in één keer een hele andere setting en een steek beat eronder, maar dat het traditionele hit toch herkenbaar blijft in zijn dans. Ik denk dat er een mogelijkheid ligt voor u om de folklore, de traditie vast te houden. Deels, maar een nijmoedige invloeden. Want wij hebben 65 alleen gekozen voor een T-track. Maar dat T-track is opgeschoten en wij bestaan blijven. Kan je je voorstellen, nu je ook die moves hebt gezien en geproefd, dat zij weinig met folklore dans hebben? Zelf? Ja, tuurlijk. Tenminste, ik vind het heel vanzelfsprekend dat ze heel weinig ermee hebben. Ja, het zijn toch wel kleine pasjes. Het met elkaar dansen, dat is natuurlijk iets wat de laatste tijd bijna niet meer gebeurt. Het is allemaal individueel. Het gaat allemaal heel erg over, kijk wat ik kan, hoe ik dat doe. En dat wordt vergeleken met elkaar. En dat samen dansen, helemaal gelijk zijn, dat is niet meer van deze tijd. Maar ik vind het wel heel leuk dat ze het nu uiteindelijk aan het einde van de dag, dat ik het gezien heb, dat ze dat toch doen. En dat er wel een soort samengevoel is. Dat vind ik leuk. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Oké. Oké, ontspan. Janita, het is echt zonde als je valt. Als je... Ik heb mooie dingen gezien. Ik kan u zien van, nou, dit wordt echt, dit zit lekker in elkaar. Dus, dank jullie wel. Dank jullie wel.